Als je groter wordt, dan mag je met je vader mee. We gaan naar Artes, naar de kamelen. Als je groter wordt, dan gaan we naar de eendjes in het park. En dan gaan we samen roofmoordje spelen. Dan koop ik autootjes en kranen. En een dragline en een jeep. En een knots van een Meccano en een DAF. En een trein, ja ja, elektrisch, met een eigen emplacement. Ik koop zo'n trein, maar daar blijft hij dan vanaf. Als je groter wordt, dan krijgen we het opvoedingsprobleem. Het is zoeteer het weefsel van de kinderzielen. Je mag kinderen nooit remmen in hun actie en hun spel. Want je kunt ze psychisch, oh zo gauw vernielen. Als ze dus later je auto uit elkaar rammen. Of grind in de voorkamer gooien. Of het bankstel openknippen. Dan moeten wij volgens de moderne psychiaters zeggen, fijn jongen. En als ze voor hun verjaardag tanks willen, raketjes en bommenwerpertjes, dan moet je ze die geven, anders krijgen ze een trauma. Hè? Ach, het is nog niet zo ver, maar het gaat zo gauw. Voor je het weet heeft hij drie strepen op zijn mouw. Voor je het weet schrijft hij gedichten en probeert mij op te lichten voor een tientje. Want o mens, het gaat zo gauw. Voor een tientje, want o mens, het gaat zo gauw. Als je groter bent, dan ga je naar de grote school. En dan begint het, je carrière. En je vader gaat dan netjes naar een ouderavond toe. En dan komt het zo vanzelf, de misère. Dan krijg ik ruzie met de moeder van een meisje uit je klas. Nee mevrouw, mijn Pietje speelt nooit vals met spelletjes. En de meester zegt, meneer Zonneveld, hij is niet slim. Maar misschien met wat geduld haalt uw zoontje de ULO. En dat is voor hem dan welletjes. Ja, de ULO, nou ja, die meester die is gek. Mijn jonge meneer die heeft een kop en die kan leren. Mijn jonge meneer die gaat naar de HBS. En als het niet mocht lukken, dan zal ik het wel forceren. Stel je voor, op het ogenblik is 80% van de leraren al onbevoegd. Morgen 100% en overmorgen hebben we geen HBS'en meer. Krijgen we zeker meetkundeles van de melkboer. Nou, het zou wel makkelijk zijn, hè? Kon je het 's morgens meteen allemaal aan de deur afdoen. Melkboer, een liter melk, een flesje koffieroom en de stelling van Pythagoras. Ach, het is nog niet zo ver, maar het gaat zo vlug. Voor je het weet heeft hij twee kronen en een brug. Voor je het weet heeft hij een brommer. Voor je het weet is die nog stommer dan zijn vader, want die was ook nooit zo vlug. Nee, kindje vader, gut, die was ook niet zo vlug. Nog maar eventjes, er is mijn jongen 17. Hij neemt mijn auto en hij gaat uit rijden. Nou, die hele smalle pijpen zijn geen mode meer misschien, want dan hebben ze weer van die hele weien. Hij is narg, hij heeft puistjes en hij voert geen donder uit. En hij heeft geen zin in werken, die meneer. Dan is rock and roll vervangen door zoiets als boepsieboep. En dan is Amsterdam zo uitgebreid, dan ligt het uitgaanscentrum ergens in Slotermeer. En om 3 uur 's nachts, dan is die jongen alsnog maar niet thuis. En zijn moeder ligt te wachten, en ik ook. En zijn moeder zegt, ik hoor een deur. Willem, ga jij er even uit? Nou, ik woedend en zijn moeder van de kook. Zo, is meneer daar eindelijk? Ik zou jou zo zeggen, jongeman, zolang je bij mijn huis woont, heb je je te gedragen. Grimp je dat? Ik ben nog steeds jouw vader en dat scheen jij wel eens te vergeten. Dat gaat maar naar Slotermeer. Boepsie woepen. In mijn tijd waren wij tenminste behoorlijke nozems. Wij droegen behoorlijke broeken met behoorlijke smalle pijpen. Gaat maar uit, geef maar geld uit. Moeder en ik maar krom liggen. Ja, spreek me niet tegen krom. Die moeder en ik geen droge draad meer aan ons leven hebben. Ik weet niet waarom ik dat zeg voor die droge draad. Slaat natuurlijk nergens op, maar ik ben buiten mezelf. Snap je dat? Rot, jongen. Ach, het wurm. Ach, het is nog niet zo ver. Maar het gaat zo gauw. Voor je het weet heeft hij een flinke, brave vrouw. En wij ouders zitten samen in een rusthuis voor de ramen. Het duurt nog eventjes, maar mens, het gaat zo gauw. Het duurt nog even, maar o mens,
Zoemen. Wat gaat het gauw?